je begrijpt dat wel. Ja, toch? Als bescheiden en beschaafd man werd dat toch wel... Ja, maar ja, zou die me überhaupt nog willen? Jongen, Kurt, mensen dat nu echt? Och, Truukje, door, beste. Och, ik hou die gaan niet gezien. Natuurlijk ben ik dat echt, Truuk. Echt Maar waar? dag zegt dat, kom met mij op Heeman. Dan gaan we samen Christmas vieren. Oh, dat lijkt me fijn. De kakkelbret nog. Lekker warm? Lekker warm. Glaasje wien. Wacht even. Kijk goed. Ik zit met de broek in de knup. Wacht. We gaan nog gaan spullen met Ja, hem. ik doe maar eens mee. Kom lekker met mij op Heeman. Doe niet. Gewoon bij Christmas zijn. Een brok van mijn militair. Ja, ik ook. Ja. Nu wil ik toch nog een schone Christmas. En verder, ja, als vierde container, hè, als vierde meter plaats houden, hè, dan wordt dat nooit goed komen, buurvrouw. De man houdt haar nooit gevangen. Nee. Dat heeft er toch goed gedaan, hè, buurvrouw. Heel goed gedaan, buurvrouw. Nu kan we met een goed gevuld Christmas vieren. Wat gezegd, buurvrouw. Alvast een zielige Christmas. Een hele zielige Christmas voor buurvrouw. Dag, buurvrouw. Dag, buurvrouw. Dit was het opvoeren van de toneelvereniging De Buurt. We zullen heel eventjes alles opruimen en dan zal daarna de vergadering. Dat is mijn